Welkom bij een gloednieuwe aflevering van Culturo TV. Mijn naam is Alson Sanayong. In deze editie hebben we een gesprek met de heer Boyce, meer bekend als Bix van de straat. Met hem zullen we een gesprek hebben onder andere over het politieoptreden, de criminaliteit en heel wat andere topics. Mijn naam is Elisa Nayong. U kunt me checken op Facebook als u een topic heeft. Culturo TV, altijd dichterbij. Culturo TV hier op pad met Mr. Bix van de straat. En we hebben een aantal vragen hier voor Mr. Bix. Mr. Bix, van welke vayu bevindt a gedrag Sambepsa in Wageningen pe want to go to Soetgonalog to say. En eigenlijk aan minister takere asan no mag wakaso. Vayu si a gedrag dat voor de politieambtenaar. Wel, het is niet goed te spreken, maar deels begrijp ik die mannen. Zie je, het zijn geen politieagenten. Als ik het goed heb, zijn ze BBS'ers. Maar ze vallen wel onder justitie, als ik het goed heb. Ja, toch? Wat ik wil zeggen over hetgeen gebeurd is op Wageningen. Kijk, emoties hebben een rol gespeeld, toch? En die mannen hebben ook geen dodenmars. Zie je? Dus je moet dat ding van twee kanten bekijken. Die mannen hebben geschoten, losse schoten. Toch? Mooi en waar, ze hebben geschoten. Ze zijn de fouten gaan daar. Ja toch? Je kan niet gewoon in het wilde schieten. Toch? Maar ergens heeft dan de minister ook verzuimd. En het is niet alleen deze minister. De voorgaande ministers hebben ook verzuimd dan om dodenmars in te stellen voor deze gasten. Reden waarom? Zij BBS, ze zijn ook wapenbroeders. Ze vallen onder de vaandel. Zie je toch? Dus vandaar, het is niet goed te spreken. Maar ze moeten dat ding van beide kanten bekijken. Weet je? Want wat ga je nu doen met zulke gasten? Ga je ze zetten op non-actief? Ja. Ga je hun dienstwapens intrekken? Ja. En die mensen zijn al onder bezet. Ja toch? Wat gebeurt er? Het wordt erger. Ja toch, want mensen zijn al onder bezet en nu ga je die mannen misschien op non-actief zetten. Maar het gaat niet daarom. Het gaat erom van, de minister is gelijk de dag daarna, is hij gelijk in de pers verschenen dat hij een diepgaand onderzoek gaat instellen, toch? Maar toen hij traangas heeft besteld, toch? Moesten we het horen van derde. Ik moest het horen van, hoe noem je het weer? Van de Nederlandse site. Ja toch? Dat men traangas heeft besteld. Maar waarvoor heeft hij traangas besteld? Waarvoor? Voor wie? Voor zijn eigen Surinaamse burgers? Ja toch? Ja. Waarvoor? Ja. En u hebt ook vernomen, net wat u zei, het is in het parlement gedeponeerd, waarbij de minister heeft gevraagd, traangas. Denkt u dat dit te maken heeft met de actie van de vakbonden? Het heeft veel te maken aan, ja. Reden waarom. Als die, kijk, één ding, de buitenwereld kijkt naar ons nu, hè. Want als ik op die nieuwssite heb gezien, of heb geluisterd, praten die mannen daar, die Nederlanders, praten over dat die vakbonden zich roeren en men ze gaan beginnen te staken. Ja toch? En dan tref je voorbereiding waarvoor? Met traangas ga je op die Surinaamse burgers traangas afvuren. Ja toch? Ja. Is schadelijk. Ja toch? Is schadelijk, dus men mag niet meer staken. Die moeders mogen niet opkomen, want die kinderen pinaren hoor. Die moeders mogen niet opkomen. Ja, ja toch? Ja. Die mannen mogen ook niet opkomen, want hun gezin pinaart. Ja toch? Het mag niet. Dus je mag niet opkomen voor je rechten. Dan ga je traangas gebruiken tegen je eigen Surinaamse burgers. Daarvoor hebben we gestemd. Voor deze rotzooi. Ja toch? Ja. Voor deze rotzooi hebben we gestemd. En kijk wie het doet. Die minister. En onder wie valt hij? Onder ABOP. Wie is daar de leider? Brunswijk. En lijkt gelijk iets uit de wereld helpen. Brunswijk, ik zeg dat Brunswijk moet het beter weten. Altijd hoor je me zeggen, Brunswijk moet het beter weten. Brunswijk is die pilaar. Hij weet, op hem heeft men ook gestemd, toch? Hij is die pilaar, toch? Ja. Hij moet weten wat gaat gebeuren, toch? Hij kan het afremmen, toch? Hij kan het dempen. Hij kan de president zeggen dat, dit is goed, dat is niet goed. Zo kunnen we niet handelen. Ja, toch? Ja. Daarom zeg ik steeds, Brunswijk moet het beter weten. En de minister valt onder Brunswijk. Ja. Om duidelijk te zijn. Ja, ja toch? Ja. Bix, maar denkt u dat het te maken zal hebben met de rechtszaak van DC Bouterse dat er traangas is besteld? Zo. Ik ga het zeggen toch. Men moet ons niet in een avontuur
storten. Hè? De jongeren vooral hebben dat niet nodig. Zie je? Wij jongeren hebben dat niet nodig. Dus die vonnis van Bouterse, we hebben geen Bart bij, toch? Dus over traangas, als het daarvoor besteld is, weten we niet, toch? Waarvoor het nodig is. Maar ik heb mijn eigen denken. Ik denk dat als we gaan staken, als we in opstand gaan komen, toch, die bonden zich gaan bundelen, Ja. toch? Daarvoor die traangas besteld is. Maar men moet ons niet in een avontuur komen storten van vonnis van meneer Bouterse. We hebben geen baat bij. Wij jongeren kunnen dat niet aan. En ik ga ook geen enkele jongeren aanmoedigen om op straat te gaan voor meneer Bouterse, voorgaande president. Ja toch? We hebben andere dingen nodig. We moeten Suriname proberen vooruit te krijgen. Want we moeten kijken dat Suriname beter wordt voor ons jongeren en wij en degene na ons. Zie je? Dus dit is een gepasseerd station. Zie je dat? Geen van meneer Bouterse. Ze bekijken het verder allemaal. Hun zijn in hun model. Die ouderen zijn in clinch met hunzelf. Wij jongeren moeten niet achter ze lopen. Ja. Ja toch? We moeten het beter weten dan hun. Hun zijn in een bepaalde cultuur. Ja. Toch? Wij niet. Wij niet. We moeten niet zo zijn als hun. Ja toch? Het is meer haat en wrok. Ja, dat speelt bij hun. Ja toch? Rancune. Dat speelt bij die ouderen. Zo hebben ze het altijd geleerd. En zo doen ze het tot nu toe. En nu, wat ze doen, ze slepen ons ermee. Ze slepen ons erbij. Ja toch? Ja. Dat is het. Ja. En een nieuwe beweging heeft u aangegeven. Hoe zou de nieuwe beweging eruit moeten zien? Want dema etaki, je teka uruang, maar a uruang moest ik leren voeding. Je lusa uruang, maar a uruang, a nieuwang moest ik leren voor a uruang. Fa yushi apistori dati. Die jongeren hebben het geleerd toch? Ze hebben geleerd van Bouterse. De Bouw heeft geleerd toch? Amzat Abdul heeft ook geleerd toch? Wat hebben ze geleerd? Ja toch? Wat hebben ze geleerd? Wat hebben ze gedaan? Ja toch? Dus ik wil niet zeggen wat ze hebben gedaan. Maar wat hebben ze geleerd? Wat hebben ze gedaan? Na schoolse opvang. Wat hebben ze gedaan? Wat hebben ze geleerd van die ouderen? Niets goeds. Of ze hebben het negatieve overgenomen en hebben ze het positieve achterwege gelaten. Waarvan het omgekeerd moet zijn. Je moet het positieve overnemen en negatieve achterwege laten. Sorry. Elk mens heeft twee zijdes. Ja toch? Je hebt een negatieve kant en een positieve kant. En moet ik naar jou, maar look je positief zei, dat moet ik. En negatief zei je, mina van doen. Wat oppoor me. En als we verder gaan, dan heb je nu de criminaliteit. Wat een grove vorm of een ruwe vorm aanneemt. Wat heeft u daarover te vertellen? Hoe denkt u dat de politie moet optreden in de buurten? Want u hoort wel vaak in de krant. Disi beroof, dati beroof, mang ekir disi, mang ebron dede. Hoe ziet u de oplossing daarin? Die mannen hebben geen beleid op die ministerie. Daarom zeg ik deze minister, ik weet niet als hij bekwaam genoeg is om zijn werk naar behoren te doen. Maar als hij niet kan doen, dan vraag ik aan meneer Brunswijk, vervang die man tenminste. Zie je? Want je kan niet gaan kijken naar die politieagent daar beneden. Als er geen beleid is, is er geen beleid. Kijk, laatst een vrouw is beroofd en verkracht. Hoe staat het daarmee? Het neemt ruwe vormen aan. Ja toch? Die politieagenten hebben het niet in, ze hebben eigenlijk de macht niet in handen. Ja toch, er is geen beleid, geen controle, niets. In het buitenland, iemand rijdt als een gek gewoon door in het verkeer. En bij dat 8 politieauto's zijn achter zo iemand. Hè. Maar hier, wat is het? Het neemt ruwe vormen aan. Ik ben bang dat ik mijn moeder alleen moet laten. Dat ik mijn kinderen alleen moet laten, mijn gezin. Ja toch? Ja. Snap je? Ja. En terugkomend op dat van de BBS'ers. Wat denkt u dat mis is gegaan die dag? Denkt u dat ze gestraft moeten worden? Of denkt u dat er een andere straf uitgedeeld moet worden naast non-actief stellen? Ja, er zijn zoveel wegen toch? Je kan ze ook een geldboete geven. Ja toch? Je kan ze terug laten betalen voor die kogels. Wat ze zeggen, zijn belastinggelden toch?
Hoeveel kogels zijn gelost? Misschien 21 tot 28 kogels. Ja, dan laten ze het betalen toch? En met een ernstige berisping. Ja toch? Of tenminste geldboete. Maar zet die mensen niet op non-actief. Toch? Want het zaakje daar is al onderbezet toch? En wat gaan we krijgen? Het werkt niet toch? En dan ziet u nog verder, we praten over de situatie in het land. Verder heb je nog de prijzen die omhoog gaan, de koers die blijft stijgen en de weg naar IMF. Wat denkt u dat er zal gebeuren met IMF? Voor mijn part kunnen ze IMF helemaal laten vervallen. Dat is het beste wat ze kunnen doen. IMF, ik zie IMF helemaal niet zitten. Zie je? Na moro druk die samenleving. We pina ba. O moro pina. Dit is maar nog moro. Het is letterlijk. Hoe zeg je denk dit is mijn jump op Bosjebrug? Ik denk dat zomaar dit is mijn jump. Ze zien niet meer zitten. Jonge fans, ze zijn radeloos. Ik denk dat Razani is aan mijn jump. Maar de man op Mamoro, de pa maar hebi. Dit is maar het letterlijk, dit is maar het. Dan hoe ga je? Hoe gaan we verder? Hoe verder? Ja toch, IMF zie ik helemaal niet zitten. Ja toch, die prijzen, alles en ik begrijp het ook niet meer hoor. Next klopt moro. Culturo TV, wat ziet u als oplossing hiervoor? Want regeringen go, regeringen kong, de NDP is geweest, de NPS is er, de PL was er ook. Iedereen was er eens. Wat denkt u dat er zou moeten gebeuren, zodat het smooth gaat in het land? Kijk, we hebben jonge krachten nodig, toch? Mensen met frisse denken. Toch? Oud politiek, eigenlijk zie ik helemaal niet meer zitten. Geen NDP, geen NPS, geen VHP. Dus allemaal zijn politiek verziekt. Als ik het zo ver mag brengen. Eigenlijk tot die ligt in boven. Moeten ze helemaal vervangen. Reden waarom? De man nyama papa batu voor de oruang. De man sap kroeket aan model. Zie je? En dat werkt niet meer. Zie je? We moeten gewoon integer zijn. En zie je die meneer Belfort die praat. Laat deze politieke partij openen, toch? Of hij gaat de politieke partij openen. Laat hij het doen. Precies zo integer gaan we naar hem kijken. En precies zo, hoe noem je het weer? We gaan gewoon kritisch naar hem. We gaan kritisch naar hem zijn. Ja toch? Precies zo kritisch hoe hij is, precies zo kritisch gaan we naar hem zijn. Ja toch? Want hij vindt dat, hij praat toch? Hij praat. Je hoort hem praten toch? Hij sprak in die vorige regering dat, bouwden ze dit, bouwden ze dat. Nu praat hij ook, want hij moet praten, hij is verplicht te praten toch? Want hij heeft ook gesproken toen toch? Precies zo gaat die samenleving ook naar hem kijken. Zie je? Oké, goed. Maar wat vindt u om het feit, u hebt het over meneer Belfort, wat vindt u dat meneer Belfort heel veel te zeggen heeft, hij komt in de media, maar men zegt wanneer het komt op stemmen in het parlement, dat hij zich terugtrekt. Wat vindt u daarvan? Hij trekt zich terug, dus hij stemt niet mee, hij stemt niet voor. Het is die man zijn mening toch? Als hij ziet dat iets niet goed is, als het krom is het krom toch? Waarom zou ik moeten stemmen voor iets dat krom is? Dan werk ik tegen mezelf toch? Ja toch? Het werkt niet. Ik ga niet stemmen voor iets dat krom is, omdat ik een leiding boven me heb, of dat ik in zo'n partij zit en die partij zit in de coalitie, dan moet ik ervoor stemmen. Waarvan dat ding niet blauw is, maar het is rood. Maar omdat jullie zeggen dat het blauw is, dan moet ik ervoor stemmen. Het moet niet. Werkt niet toch? En dat hij zich soms onthoudt van stemmen? Hij onthoudt zich van stemmen toch? Hij wil niet mee, hij is niet eens ermee toch? En als hij niet eens ermee is, dat, als ik niet eens met iets ben, ik vind dat het niet goed is. En dat je misschien die samenleving gaat duperen daarmee. Ga ik niet meestemmen toch? Dan ben ik niet eerlijk tegenover mezelf toch? Ja toch? En Mr. Biggs Culturo TV, heeft u wat nog te vertellen aan deze regering, zodat de man draait aan uw paraboto? Eerlijk ga ik je zeggen, deze regering toch? Ik ben nog steeds... Ik sta nog steeds achter mijn besluit dat ze hun volle 5 mogen zitten. 5 jaar zijn straks om. Toch? Dus ik kan me niet indenken dat men... Dus het is nog vers, maar dat de mij wakker huis aan huis. Ik begin desma. Toch? Voor stemt op de man. Dat ik dis u stem. Voor jou komt pina unu. Voor dis u stem. Voor jou. A regering als doen.
voor UNO, Campina UNO, als samenleving. Dat no boom. Het is niet goed te spreken. 5 jaar zijn straks om. Jullie gaan die volle 5 zitten. Ik sta nog steeds erachter. Men gaat komen om te staken. Om te wijzen dat het niet goed gaat. Ik hoop dat jullie luisteren. Luisteren jullie maar. Maar luisteren jullie ook aan wat jullie gaan doen. Toch? Jullie gaan die volle 5 zitten. Toch? Jullie gaan tevreden zijn met die volle 5. Blijven jullie jezelf verrijken. We gaan eerlijk zijn. Hoe tampina afvolk, dat u verrijken schrijf je. Toch? Want na 5 jaar, houd ik je. Toch? Zijn straks om. Dat we lukken zo sa. Dan gaan jullie weer komen bedelen. Of 4e jaar dat we gewoon gisma praat, grond gi jongeren toch? Voor korunu toch? Want we zijn dom. Wij jongeren zijn dom. We zijn domme mensen. Toch? We zijn stemvee. Toch? Het moet ophouden nu. Is genoeg met jullie. Toch? Is genoeg met jullie. Kulturu TV, want to sma de na Holland drape dat na standaard sa we do in a programma jaso. Ja, want to sma drape big zijn wan bar odi dat say. Het is een baar, dus maar wel. Want nu, daar heb ik mijn zus nu in Nederland. Met haar kleinzoon en haar dochter. Dus dat doe ik de groeten aan ze. Ja, en mijn baar is maar Holland odi toe. Ja, en laat ze die mensen door blijven ondersteunen hier in Suriname. Nou, wie is wat 20, wat 30 euro. En je hebt dit maar er, want dit is mijn pina zwaar. Dat me nou kori. Het helpt. 100%. Nanga de man voor you srefita pastrati. Sa yuang bar de man dat wan sting. De hustle man voor you. De hustle make de man tan suka money. Dat belangrijk. U suka money bima. Rido waarop zonder money uno malibi. Isabito. Suka money. Uno nyabang money low. Plus uno double la money. U chara money gua oso. Chara money gide fronga de chin. Make de chin de gewoon. Isafato. Dat no ambroko ede nomde. U tan suka money. Jere? Kulturu TV hier op pad met Mr. Bix. Meer bekend als de heer Boys. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang, de Canada pewang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu nyusu, paste va stratis respuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu nyusu, paste va stratis respuntu. Suriname zo'n hele clan, maar go dek die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan sama, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriyo ya fans of shini, esha idol in distance of innings. Gambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo be grow. Be wela fu wat I guess tak I go. Be korosi na ngale take blow. Yeah. Be horde gia bina follow. Be deskapuri esi jano wolo. Be te dry de ne juki anga dollar. When I go follow. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, bribi TV. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, bribi TV. We go diki diki, unegwa sos manen sa bigi bigi. No. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, so lang house pay you de we swing committee. Ja. Druk
tapaling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want United zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we die almighty thanks en praise tak. Tak in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens teken in je keel gehad. Piet Quadoro misgaat, want je weet dat. Culturo TV, de años unele. Culturo TV, Prividence. Culturo TV, de años unele. Culturo TV, Prividence. Sanang saisa, alas my bari. Culturo.com na anyusu wechari. No fake, no joke, ja anyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja anyusu nesari, wai begin te wan klari. Subscribe and share, make defense fi arki. Ja weli buno prati, u ape nei parki. We de tapastrati, kakwang ay kragi. U de borai dweng. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe ababo wijs dwing. Dat hoe kan voorwijs ding. Go naar beleiding. A probleem van volk naar de stijging. Dat bek wet aan mita volk voor de ta ijs ding. Want hoe power ik kom af voor de koties ding. En hoe goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Stoluk op je nieuws. Culturo nyunsu, paste fa stratis respuntu. Ude baniu, sadef arkina niu. Culturo nyunsu, paste fa stratis respuntu.